Dit is een oefening op de woordenschat op niveau C1. Het is dus een moeilijke oefening voor mensen die al goed Nederlands praten. Het zijn meer keuzevragen, dus er is steeds een vraag en drie mogelijke antwoorden. De vraag is steeds, wat is een synoniem voor? En we gaan 10 moeilijke woorden zien. En als het een beetje te snel gaat, vergeet dan niet om de video te pauzeren tussendoor als je langer wil nadenken, want na elke vraag geef ik het juiste antwoord. Je kan de video ook een paar keer opnieuw bekijken, dat is ook een mogelijkheid, of pauzeren tussendoor, zoals je zelf wil. Maar laten we starten met de eerste vraag. Wat is een synoniem voor spraakwater? A. Alcoholist. B. Kletskous. C. Schrijver. A. Alcoholist. B. Kletskous. C. Schrijver. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor spraakwater is kletskous. Dus dat is iemand die veel babbelt. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor culmineren? A. Een toppunt bereiken. B. Klimmen. C. Vallen. A. Een toppunt bereiken. B. Klimmen. C. Vallen. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor culmineren is een toppunt bereiken. Bijvoorbeeld in een zin, de show culmineerde met vuurwerk. Dus op het einde van de show was er een heel mooi vuurwerk. Dat was het toppunt van de show. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor fokken? A. Herhalen. B. Dansen. C. Kweken. A. Herhalen. B. Dansen. C. Kweken. En hier komt het antwoord. A. Herhalen. B. Dansen. C. Kweken. Het juiste antwoord is kweken. Een synoniem voor fokken is kweken. Bijvoorbeeld, iemand op een boerderij kan paarden fokken. Je kan honden fokken. Op die manier wordt dat gebruikt. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor dampkring? A. Wierook. B. Atmosfeer. C. Mist. A. Wierook. B. Atmosfeer. C. Mist. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor dampkring is atmosfeer, de atmosfeer. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor krankjorum? A. Dronken. B. Gek. C. Intelligent. A. Dronken. B. Gek. C. Intelligent. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor krankjorum is gek. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor broos? A. Mager. B. Dik. C. Fragiel. A. Mager. B. Dik. C. Fragiel. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor broos is fragiel. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor ongebreideld? A. Onbeperkt. B. Moedig. C. Onbeleefd. A. Onbeperkt. B. Moedig. C. Onbeleefd. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor ongebreideld is
onbeperkt. In een voorbeeldzin kan je zeggen: die schrijver heeft een ongebreidelde fantasie. Een onbeperkte fantasie, een ongebreidelde fantasie. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor furore maken? A. Iemand kwaad maken. B. Veel succes hebben. C. Ruzie maken. A. Iemand kwaad maken. B. Veel succes hebben. C. Ruzie maken. En hier komt het antwoord. Vergeet niet de video te pauzeren als het antwoord te snel komt voor jullie, zodat je meer tijd hebt om na te denken. Een synoniem voor furore maken is veel succes hebben. Bijvoorbeeld de iPhone, nummertje zoveel, maakt furore in de hele wereld. Dus die iPhone die heeft succes in de hele wereld. We gaan naar de volgende vraag. Wat is een synoniem voor pedant? 1. Betweterig. 2. Dom. 3. Slim. 1. Betweterig. 2. Dom. 3. Slim. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor pedant is betweterig. En dat is iemand die alles altijd het beste weet, denkt te weten. We gaan naar de laatste vraag, onze tiende vraag. Wat is een synoniem voor albollig? A. Rond. B. Achterhaald. C. Saai. A. Rond. B. Achterhaald. C. Saai. En hier komt het antwoord. Een synoniem voor albollig is achterhaald. Dus iets wat niet meer modern is. Eigenlijk iets wat ouderwets is. Albollig, ouderwets, achterhaald. Bijvoorbeeld nu zou je kunnen zeggen, cd's zijn albollig. Zijn achterhaald. Het wordt niet meer gebruikt of toch bijna niet meer. Bedankt voor het kijken en vergeet niet in de comments te zetten hoe jullie dit gedaan hebben, hoe jullie deze oefening hebben gemaakt. Hadden jullie veel fouten? Was het goed? En wat vinden jullie van deze oefening? Willen jullie meer van dit soort oefeningen? Laat het me weten en bedankt voor het kijken.